Goeie, en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Je op optreden van de te gek band Peel. Maar ook Rob van Loon, Nederlandstalige zanger. En het evenement Loods plus het Oranje Woord Festival. Toffe band, zeker in de jaren 90, maar ze bent dus weer bij elkaar. En Joert in deze studio, maar ze zullen nog een heel soort optredens doen. Onder oren heeft ze geen Noorwegen, maar daar gaan we het straks nog wel even over. Leuk dat je erbij bent. Wat een begin ook van deze aflevering. En ze wil ik nog even een feestje vieren door mij de Nederlandstalige muziek van de zanger die uit Wolvergeer komt en intussen alweer 3-4 in mei doet. En dat doet hij niet onverdienstelijk. Rob van Loon, live in Noorwegen. Van onschatbare waarde, alles in
in het leven, dat gaat voorbij. Maar niet de liefde tussen jou en mij. Alles wil ik geven en met z'n twee dromen wij van een paradijs voor jou en mij. Ga mee. Nee, zonder jou kan ik niet meer. En ik zeg je telkens weer, hoeveel ik wel van je hou, dat moet je weten. Eenzaamheid, dat ken ik niet, ook om de liefde nooit verdriet. Want jij bent hier en blijft voor altijd bij me. Alles in het leven, dat gaat voorbij. Maar niet de liefde tussen jou en mij. Alles wil ik geven en met z'n twee dromen wij van een paradijs voor jou en mij. Ga mee. Dromen wij van een paradijs voor jou en mij. Ga mee. Zo bouw je dus een feestje. En dat kent hij als een van de besten hier uit deze provincie. Wij Rob Vallon in de studio hier. Straks praat ik nog even met hem. Want ja, hij draait intussen alweer een hele tijd mee. Goed, af en toe feestjes haag. En Rob Vallon, ik heb het ook weer een oorfeestje gehad. 30 mei. Net stinnen, maar daarheen misschien. WTC zit dan helemaal op de hasses van het evenement Loert. Zo'n ongeveer over 100 blazers. En over 100 koorleden. Zullen meisje al daar een fantastisch optreden van. Maar echt nog al je bekende Nederlanders, bekende zangers die het mij doen. Een geweldig evenement dus. Reden genoeg voor mij om uit te reizen naar een van de repetities. Maar alle blazers. Dat wie in Bolzert. Ik neem je mee naar Loert. Hoi, ik ben Marielle, ik ben Santje hier en ik speel je althoorn. Stel het, wat is dit hier? Dit is Loert. Dit is met meer dan stoerse muzikanten aan. Die hebben optreden in het WTC Expo. Maar Cesar Zuiderwijk, Elske de Wal, de 3A's, zoveel artiesten. Het is super vet. Het is grut, hè? Het is vooral heel groot. Meer dan stoerse muzikanten, meer dan stoerse mensen in koor. Dus het is vooral heel groot, maar wel heel gezellig. Wat spelen ze nou? Ik speel je althoorn. Al 4 dacht ik. Doe eens wat zoiets, is wel meedoen hier, hoor. Ja, absoluut. Ik wil heel graag meedoen, want ik zeg het voorbij komen en ze zagen mensen om te helpen. Ervaren muzikanten die het minder ervaren muzikanten begeleiden doen. Dus ik ben hier vooral om mensen te helpen en er gewoon te wijzen om liedsteekjes, een timing of voortekens om mensen te helpen. Gewoon korps is al dreig, hè? Maar dat is mijn programmeerskind. Dit is next level, hè? Dit is next level om dit onder elkaar te krijgen en alles bij elkaar te krijgen. Maar onze dirigent Guus die doet er enorm zijn best voor en wij als muzikanten en ik. En dan komt het uiteindelijk van volgens mij wel goed.
Dit is Loot en we gaan hem mooi aan. Mensen uit heel Nederland, die brengen we bij elkaar om muziek te maken. En mensen die droom hebben om muziek te maken, die spelen 1 tot 2 hier. Die mixen we, maar mensen die kennen fantastisch spelen, dus die spelen al 30, 40 hier. Ja, en die nemen die oren mooi op sleeptouw. Je mag al heel wat uitverrekken, maar dit is wel next level, hè, volgens mij. Ja, dit is het heetste wat we notadien hebben, maar het aantal mensen, dat is onvoorstelbaar. We zitten hier te repeteren met 400 man, we hebben 1000 op het podium, maar ik nog een keer 1000 jongens. Dus we gaan met 2000 mensen fantastische muziek spelen, zoals Raider Love, maar er zit ook emotie in, van de Roos. Dus we hebben van allerlei hele mooie dingen. Waarom kiezen voor deze maat, zeg maar, voor zo'n groot spektakel? Nou ja, hij is een beetje zo van, we rotten op een gegeven moment aan de wieper op. En ik zei van, we moeten een keer wat gags doen. En toen zeiden we nog iets met 1000 muzikanten. Nou, en zij is daar gewoon komen. En terug dat we natuurlijk in heel Nederland in contact hebben met het opleidingsorkest van het Talentorkest. We een heel soort meesters zijn, we willen wel een keer wat leuks maken van. En toen zeiden we, ja, wat is leuk? Nou, breng de boel eens een keer bij elkaar. En zij het komt. Dus hier binnen Joet in Balzert, ik meestal uit Noord-Holland, maar ze binnen ook uit Eindhoven. Ze komen hier uit Rotterdam, ze rijden hier al heen. Om Joet samen muziek te maken. Dan zitten we maar naast naar je meesten. Dus dat maakt het ik vreugde en alles. Ik ben Oets Kuipers en ik ben een Groninger en ik ben in het Friese land terechtgekomen. En ik doe veel aan muziek en ik ben begonnen in januari met een dirigentenopleiding voor beginners. Dus dit je voor zo'n volle zaal. Dat was voor mij een openbaring. Dus ik kreeg vrijdagavond een telefoontje van, zou je een nummer willen dirigeren? En zou je de Circle of Life willen proberen? Dus ik gelijk met de partituur aan de gang. Gisteren een paar uur gedirigeerd, vrijdag al gedirigeerd en vanmiddag los. Maar het is een heel mooi nummer. Frank Bernhards heeft een stuk geschreven. Er zitten mooie melodische lijnen in. En het is natuurlijk fantastisch om met zoveel muzikanten en zoveel instrumenten om te dirigeren. Ik raakte daarvan ook in de war. Ik raakte de partituur kwijt, als ik eerlijk ben. Waarom had je hier veel op, jongen? Waarom doet mij? Ik doe mij omdat het vorig jaar weer een oproep voor Facebook. En ze zeiden, we moeten dirigenten gaan voor Minskipsorkesten en Night Talentorkesten. En dat liep me heel mooi taal om daar iets voor te betekenen. En daar ga ik weer op, jong, voor deze cursus. Het is een gigantisch spektakel dit, hè? Dit is, er werd zulke mooie muziek gespeeld. En door meer met muziek. En ontplukt volle arrangementen. En nou, het rekt niet gewoon. Het doet heel veel aan mij. Ja, altijd al, maar nou nog meer. Dit is het Loot. Het is in het WTC Expo op 30 mei. Met ruim 2000 muzikanten, waaronder dus ook een heel groot koor en muzikanten zelf. En er komen ook bekende artiesten. Er komen dansers. Het wordt een enorm spektakel. Waarom had je die op, jong? Wat zegt u? Waarom heb je je opgegeven? Vanuit mijn orkest, mijn dirigent is ook deze dirigent. Daar behoef ik mee. En ja, hij noemde dat. En toen had ik zoiets van, wauw. Ja, direct. Mooi om hier een onderdeel van te zijn, van dit enorme spektakel. Ja, ik kon me er niks van voorstellen. Toch heb ik me opgegeven, heel spannend. Heel veel muziek thuis gestudeerd en dan kom je bij de repetities en dan gaat het groeien. Maar ik denk er dagelijks over na, hoe zal het straks zijn? Ongelooflijk. En ik hoop zo dat het publiek straks meedoet en geniet. Ja. Is het wat te doen? Want je moet ook nog een beetje ritme houden met je instrumenten. Gewoon heel goed je oren leggen tegen je buren en ook
heel veel opschrijven in de muziek. Ik let op drumsolos, maar ook wanneer de saxofoons gaan inzetten of de trompetsessie. En dat zijn allemaal herkenningspunten. Dan hoef je niet steeds te tellen. Dat schrijf je gewoon op en dan kan je invallen. Ja. Dit is fantastisch dus om mij te Ja, maken. je doet het samen. En zij letten misschien ook wel weer op mij. En dat zij gaan invallen, ja. Ja. Iedereen komt op 30 mei? Iedereen. Dit mag je niet missen.
How's the journey been so far? The birth of a superstar. If you close your eyes, if you close your eyes tonight, if you close your eyes, if you close your eyes tonight. If you close your eyes, if you close your eyes tonight, if you close your eyes, if you close your eyes tonight, picture of the thrill. Ja, lekker. Ja, heel erg lekker. Gitaar, band, 94, bij elkaar, energie. En Bert, Willem! mooi dat is er even best, jongen. Ja, dankjewel. Stel even de band voor. Ja, zeker. Dat is Sjors. Ja, hey George. Dat is Erik. En ik herhaal mezelf, dat is Erik. En ik ben Bert. Hoe is het? Ja, goed. Ja, lekker. Dit komt uit de Tien. Ja, klopt. Ja, zwet op mijn hasses. En ik ben hartstikke fit. En zelfs nou nog, hè. Maar nee, dit is uit de tenen. Maar dat jet bij de stijl van de muziek. Dus lekker, heerlijk. You're still alive. Ja, man. Ja, lekker. Primair beuken. Vertel hem het gevoel was toen hast nou bij Peel op dit moment. Want je bent een band, 94, successen. Maar you're back. Ja, you're back. Ik ben de koning van het relativeren natuurlijk. Maar ik ken wel... Nou, komt-ie maar. Ik ken maar in het moment. We're back. Nee, bij elkaar, we komen voor een reunie, 8501 Indie. Nou, daar gaan we even doen. In het begin dacht ik van, nou, ik weet het net. Alleen al wat stroeven. Die jongens alleen enthousiast. En ik denk, ik weet het net. Maar ja, dan 2-3 keer. En dan in één keer dan... Dan borrelt het toch wel weer wat op. En dan ineens valt het kwartje weer. En hebben we gewoon zijn, we gaan leuke dingen doen. Leuke optredens in de buurt. En misschien een stukje verder. En Noorwegen binnenplan. En gewoon leuke dingen doen. Stukje verder. Nee, maar... Dus hij is het bijna achterloos, hè? Ja, sorry. Wat het belangrijkste is... Wij zijn wat ouder, ietsjes. Daar moet ik net steeds weer op beginnen. Nee. We zijn net zo relevant meer. Maar dat is wel heel lekker. Want het hoeft net. Gewoon lekker spelen. Ja, maar dat is wel bijzonder, hè? Anders zitten we altijd... Oh, jongens, met de derde. En nou is het van... cool, we gaan een spelen. Ja, best. That's it. Lekker. Deelt dat gevoel, Sjors? Ja. Ja. Gewoon lekker spelen, de buik erin. Ja. Als je vroeger woonden we echt wel 10 keer per week spelen. Maar nou, het vind ik 1 keer in de 2 weken wel maximaal. Dit jouw dijk weer energie? Ja, dat zeker. Ja. Inpleuren. En spelen. Ja. Spelen! De sound, die gitaarsound, heel belangrijk voor de band, denk ik. Wie het gewoon, dwarkie, daar laai je het nog en dan gaan we terug als het ware? Of moest het toch wel weer een muziekje? Toen ik Peel speelde, ik droom van een bepaalde versterker. Ja. In de tijd van Peel nooit kocht, want ik ben 40 jaar. Okay. Nou ja, dan was het wat ouder en dan misschien een stuk wat meer. En Sparren. En toen op een gegeven moment had ik dat ding maar kocht. Ja. En dat is ik de Peelsound. Ja. Dat hiek toen met hem. Ja. Tweedehands of was hem nijken? Ja, nee, dat is tweedehands. Nee, dan ben je met nog niet even keepjes. Ja. Hoe lekker is dit? Ja, noffelijk. Ja. Piekenvel. Hast je ook Piekenvel of net? Ja, wis. Zeker. Mooi t-shirt trouwens. Dankjewel. We hadden afgesproken om Friesland te promoten. Ja.
Maar iemand zou een shirt komen brengen, dat is niet geweest. Nee. Meneer Molstone. Dat kwam niet. Dan maar zo. Dat zit hij dwars, hè? Ja, zeker. Het is familie, hè? Ja. Maar ik weet niet hoe die horen Frieske bent ha. Peel. Hoe heet het toch? Jan Peel heet je hem toch? Ja, dat ben wij, hè? Ja. Hoe lekker is dat nou? Ik bedoel, het borrelt weer wat je maar doet nu. Misschien inderdaad Noorwegen, orenoptredens. En niet eens begint er weer wat, hè? Ja, hartstikke mooi. Jettexa, vind ik. Ja. Verdienen wij wel. Ben je de jongste een beetje? Ja, ik ben de Benjamin. Ja, daar ben je wel. Ja. Hij man, de rocken nog wel aardig, hè? Ja. Hey, kun je hem nooit nog met je noemen, of niet? Zeker, we zijn heel druk bezig. Ja. En weer een beetje op de experimentele fase. Ja. We hebben nu 2 liedjes van gehoord. Nou, en volgens mij gaat het hartstikke best. Beter dan voorheen misschien zelfs wel. Want er komen echt wel fantastische liedjes aan. Okay. Ja. Lekker man. Ik kan even Steensworst. Kijk die net, donderde net achteroor. Nee, Willem. Verdij hetzelfde verhaal? Ja, precies hetzelfde. Gewoon een heerlijke gevoel om met samen te spelen en afvolteerd. En ja, fantastisch. Ja. Lekker man. Dus echt still alive. Ja, still alive. Rock'n'roll, hè? Hoe komt het met de nieuwe nummers? Wat wil je met mij? Is er nou anders even in? Of komt er echt een EP of een plaat? Ja, wij zijn wel bezig met een EP'tje, misschien wel meer, maar een langere plaat, zeg maar. Maar goed, met deze nummers we hebben nou een stuk of, ik denk 4, 6 nieuwe nummers. Nou, dan kiezen we de beste nu en dan zullen we verder hoe 4 komen. Maar we gaan opnemen, uiteraard. Ja. Is het ook kritischer voor als doe of net? Of is het nog steeds hetzelfde? Ik ben wel kritischer. Ja. Dat is leeftijd, hè? Komt correct, hè? Ja, komt echt wel correct. Pro de vergadering. Ja, precies. Ik met een beetje stuurders nou die man hier. Dus de drummer, hè? Ik bepaal het ritme. Rock and roll, man. Rock and roll. Goed. Wat zei je? Ja, meestal... Gisteren werd ik week op vergadering in 8501 en dan werd me echt... Ja, ik moet even uitlezen voor de mensen die dat net helemaal weten. Dat is op een jouw, dat is eigenlijk een soort muziekclub, vereniging, nationaal, de waren popmuziek te maken. Er ontstaan heel soorten leuke projecten, bands en dat soort dingen. Maar ik even zeggen, je maakt een prijs won, de Frieske prijs, dus weet je meteen. Studio, overroemd podium. Et cetera. Ja. Maar wij zoen, heb ik Johan beloofd, wij zoen het net hoe Drowningen Lakes hebben. Echt gewoon, echt. Nee, hè? Drowningen Lakes, topband van de Jouwere. En daar hebben we het net door. Maar we love him. Ja. Klopt. Wordt er echt net door gaan? Nee. Echt net? Echt? Nee. Nee. We hebben het net door, hè? We hebben hem daar... Nou, Drowningen Lakes? Oké. Nou ja, dan maar speel je. Belender. Ben nog net Flair? Nee. Peel. Live in Noorderwien. Travel back in time.
Ja, wat wien ze grut in de jaren 90. En ja, een heel soort geweldige optredens die maar. Een behoorlijk pretentieus platenlabel wie ik geïnteresseerd in hun. En daarna waren het dus al wat minder. Maar ze zijn dus weer bij elkaar. Pale, live en kicking. En je wordt in de studio. Dat maakt mij hartstikke blied. Wat maakt blied? Maakt het dat een heel grote festival toch nog wel trok in. Want ja, zo makkelijk had het al hier net. Een van de mooiste festivals, zeker wat locatie onbelangrijk, is het Oranje Woord Festival. Nog 2 dagen, 22 september, zet het al hier weer uiteen. Klassiek, maar het is volle meer dan alleen klassiek. Het verhaal hebben we van de programmeur. Want het Oranje Woord Festival is hartstikke los. Ik ben Joram Schurwitz en ik organiseer samen met een heleboel andere mensen een fantastisch festival, namelijk Oranjewoud Festival. Aan al het goede continent, al mijn doelen zijn bereikt. Ik heb mijn moeder aan de lijn, ik heb dingen op mijn chest. Ik heb mijn toekomst op mijn mind. Maar hoe moeilijk kan het zijn, je zegt familie of de business, fuck ik doe het allebei. Oranjewoud Festival heeft 1 kenmerk en dat het nooit precies hetzelfde is als het jaar daarvoor. Want dat vind ik saai en dan word ik niet gelukkig. Dus dit jaar is het nog breder, nog spannender. Maar wat wel blijft is kwaliteit, variatie, dat het leuk is voor kinderen, families met kinderen. Mensen die echt heel erg kenners zijn van klassiek. Avonturiers, mensen die nooit naar klassiek gaan. Voor iedereen die vindt wel iets. Dus dat is gebleven. Maar dit jaar hebben we wel een heleboel speciale dingen. Velen willen roem, velen willen faam. Wilde profvoetballer worden, maar ik had een plan. Ik heb hiervoor gebeden, ik heb hierin geloofd. Ik heb dit verdiend, zo jaren in het rood. Dus wie de fuck praat hier nog over levels? Meeste demons al getackeld, ik zag God, ik zag de greppel. Zag Pico van den Berg, zag vonken van de fakkel. Ik kon staan voor volle zalen. Redeneer en programmeer je vanuit de locaties? Of redeneer jij vanuit de muziek? Hele goede vraag. Nou, een van de speerpunten die we hebben, de laatste, eigenlijk al sinds 2014 doen we dat, maar sinds dit jaar gaan we daar extra op focussen, dat is locatiemuziek. En locatiemuziek wil zeggen dat het niet muziek is op een mooie locatie, dat doen we sowieso, maar een muziek waarin de locatie meedoet, deel is van het stuk. En een heel mooi voorbeeld is Your Acoustic Horizon van Strijpels of Rijswijk op het dak van het museum, hier achter mij. Oranjewoud, het parklandschap is ongelooflijk mooi, rijk, heel gevarieerd. Je hebt de tuinen, je hebt bossen, van alles. En dat inspireert mij als een soort canvas waarvan alles kan. Maar ik probeer altijd wel een hele inhoudelijke, logische verbinding te zoeken tussen wat er gebeurt en en de plek. Dus dat gaat heel organisch. Wat waren de uitdagingen voor dit jaar? Ik hoorde iets over een bouwvergunning. Ja, voor dat project wat hier op het dak van het museum plaatsvindt, hadden we een bouwvergunning nodig. Want ja, we zijn iets aan het bouwen. Dat is wel ongelooflijk top. En dat wat mag van het museum. Ik denk dat dat echt genoemd mag worden. Maar er gelden natuurlijk allerlei regels voor de veiligheid. Terecht. Dus daar komt de bouwvergunning bij kijken. Ik denk eigenlijk dat wij het eerste klassieke muziekfestival zijn die een bouwvergunning nodig heeft voor een van zijn projecten. Straks hebben we het over de popmuziek en wat bredere aanpak. Dat doe je ook al een paar jaar, maar dit jaar wil je daar weer stappen zetten. Ja. Eerst even noem even een paar bijzondere momenten op het dak dus, bijvoorbeeld. Ja. Nou, een andere wat springt eruit dit jaar? Ja, wat springt er niet uit? Het zijn ongelooflijk veel mooie dingen. Een ander project is, dat is een Frans gezelschap die met waanzinnige grote toeters en installaties komt, waarin je kunt luisteren naar de omgeving. Ze zien er niet alleen heel erg mooi uit, maar je krijgt een soort stethoscoop in je oren, waarin je de omgeving, de natuur hoort op een manier die je nog nooit eerder hebt gehoord. We hebben natuurlijk fantastische muzici, muzikanten, artiesten, Bibi Soyadi, Typhoon, daar gaan we het straks denk ik over hebben, Jungle by Night, maar ook het Nederlands Kamerkoor die komt spelen.
Ja, wie zou ik nog meer noemen? Johannes Moser, een hele goede cellist. Lucie Hors, blokfluitist. Ja, ik kan ze allemaal noemen, maar het is eigenlijk te veel om op te noemen. Even out of the box, want Oranje Woud, nou ja, niet helemaal onlogisch associëren we met klassieke muziek. Ja. Maar jullie gaan echt veel breder dit jaar, hè? Nou, we zijn eigenlijk al jaren bezig te verbreden. Ik heb één motto, dat is namelijk klassieke muziek is het meest vernieuwende genre wat er is. En dat klinkt een beetje gek als je bedenkt dat veel mensen dan denken bij klassiek aan 19e eeuw en daarvoor. Dat is natuurlijk ook klassiek. Maar als je kijkt door de eeuwen heen zijn het altijd hele erg vernieuwers geweest die muziek maakten. En ik denk, ja, wat is er alles nu? Dus eigenlijk is het een heel vernieuwend genre. Met een enorme geschiedenis. Nou, wat we dan in de breedte doen is hip-hop, Typhoon. Hip-hop is natuurlijk een ongelooflijk belangrijk, groot genre wat over de hele wereld bestaat. En anders dan wat veel mensen vragen van, ja, wat heeft het te maken met klassiek? Nou, ik zou zeggen, helemaal niks. Hip-hop is hip-hop. Maar ik denk wel dat wij als klassieke populisten, makers, daar heel veel van kunnen leren. Dus het staat er ter inspiratie van hip-hop is belangrijk en hip-hop is ook tof. Ik ben heel benieuwd. Dus ik zoek ook altijd een beetje de grenzen op van wat er kan. En dit is er weer één. Dus ik vind het zelf ook wel spannend. Maar we gaan het zien. Waar, wanneer, hoe laat? Even in grote lijnen? Pinksteren, 22 mei tot en met 25 mei. Dus vrijdag tot en met maandag. In Oranjewoud, of het hele parklandschap, de overdag het eerste. Je kunt kaarten via de website kopen, oranjewoudfestival.nl. Het begint al met gratis voor kinderen, €5 voor volwassenen in de overtuin. En zo loopt dat op, losse kaarten, paspartouts. Je kunt eigenlijk je eigen weg erin vinden. Het is voor alle beurzen, alle smaken is het toegankelijk. Net stinnen met erheen. Vreed, 22 september. Mij horen we een orenmoen. Begint het alweer het Oranje Woord Festival. Met een heel nieuwsgierige programmering. En nou ja, wat uit het film kijk al een beetje blikken die. Het gaat dus net alleen maar meer om klassieke muziek. In dat prachtige gebied zit ik er voort maar even bij. Maar ook om bands Typhoon en Jungle by Night. Dus mij horen we, het is redelijk breed wat ze daar programmeren. Misschien werd het wel eens tijd voor Oranje Woord. En nou, een mooie knijter Nederlandstalige hit. Het zo samen kennen. We gaan maar even zoen. Jij er in de uitsturing. Rob Vallon, ik daar nog een nummer bij u. Rob, welkom, mooiste best. Goeiedag, dankjewel. Doe pruttels van Nederland, want de komst zit Wolvergeel ook, hè? Ja, Wolfgaat, dat is een beetje een grensgebied. Ja. Nou, welkom. Vind je het leuk dat het eens een keer best trouwens? Ik ben ook niet in achternaam, want mag ik nog steeds een Vallon of gewoon Vallon? Vallon. Ja. Als voor ons een roots dan, of zo? Nee, dat niet. Nee. Gewoon de naam. Gewoon de naam, ja. Hey, du bent hoe lang al op een paard? 14, 15 jaar of zo? Ja, vanaf 2010 ongeveer, dat is 16 jaar. Ja. Hoe is het begonnen? Het is eigenlijk een beetje begonnen dat wij vroeger op stap gingen in Steenwijk, in Overijssel. En nou ja, met de benodigde drankjes kwam de microfoon natuurlijk boven tafel. En daar stiet toe voor hoor? En daar stond ik vooraan. En ja, zodoende ben ik begonnen met zingen. Ja. Is dit een ziektocht van die West? Van was natuurlijk binnen het Nederlandstalige een heel pro subgenres nog. Dus is het nou piratenmuziek, maar ik het zo zeggen, uptempo, het feestmuziek? Ja, het is vooral uptempo, feestmuziek en ja, dat is eigenlijk wel. Ja. En ja, de feesttenten dus al? De feesttent, de kroeg, markt, voetbalkantines, we gaan alles belangs. Ja. En dat verveelt nooit? Dat verveelt nooit, nee. Dat is geweldig. Vertel eens, hoe past het samen? Want de ene keer zit in een liedje room, de volgende keer zit in een grote seel. Is het ook even een beetje, nou, wat wordt het jongen, nou, dat is van tevoren betekent van welke kant maak ik een beetje op? Of is zo'n set helemaal clear van tevoren? Nou, ik bereid wel wat voor. Alleen, ja, ik kijk ook naar de setting. Ik kan heel snel switchen van wat ik wil gaan zingen.
En ja, ik kan alle kanten op gelijk. Ja. Als het maar feest wordt. Als het maar feest wordt. Ja. Dan ben je bij mij het goede adres. Kies altijd alle publiek mee krijgen? Of... Niet altijd. Nee, het verschilt natuurlijk. Van, of er nog wat drank is natuurlijk. Ja. Ja. Als je dan begin van de middag moet, ja, dan is het nog een beetje tam. Maar zodra het 5, 6 uur is, dan gaat het dak eraf. Ja. Dus dan wordt het denken van, kom op jongens, kom op. Ja, soms wel zo en heel vaak niet. Hoor. Ik kom ook wel op plekken waar het gelijk los gaat bij het eerste nummer. En dat is leuk. We hebben best een protte te vinden met je optredens. Vooral Overijssel en Friesland. Ja, hè? Ja. Dat ben wel die plakken zitten. Dat blijft plakken. Komen er nou de komende maanden de drokke tien voor die komen? De dwarfsfeesten, de festivals, nou je neemt het allemaal op. Hè? Het speelt hier in Friesland nogal, dat soort feesten. Maar worden we in Verdijk een drokke tijd? Dat wel. Het zijn veel seizoensafsluitingen van volleybal, voetbal, markten, en, cafeetjes. Dus ja, dat gaat allemaal wel door. Ja. Ja. Oké. Je hebt een aantal nummers. Maakt die zelf of liet die produceren? Ik heb er 3 jaar bij laten schrijven en voor de rest zijn het allemaal koffienummers. Oké. Ja. Bewerken die dan nog of niet? Ja, wel naar de hedendaagse tijd en met de frisse accordeon erin. Dat is van deze tijd helemaal? Ja, dat is van deze tijd en een beetje op tempo. En ja, een beetje de hedendaagse sound. Maar toch steeds singles uitbrengen om een beetje in de picture te blijven? Je hebt dat bij het artiestenbestuur? Ja, het is voornamelijk singles. Albums, dat zie je heel weinig eigenlijk meer. Ja. Wat komt er in kwart nog uit vandaag? Komt er nog wat zomerhits uit? Ja, in september komt er nog weer een nummer uit. Oké. Dus ja, we zitten niet stil. Nee, en hoe is de pro optreden dus? Ja, dat gaat allemaal door. Ja. Agenda haast vol of net? Nee, niet helemaal vol, maar het staat wel genoeg. Ja. Gaat wel komen dus. Dat gaat komen. Leuk, dat is de best man. Goed. Hij gaat nog in nummer 1. Ik neem alvast Oscar van hem. Dit weer Noorderwien. En we zijn natuurlijk alle dagen, werkdagen op de radio. Tussen 6 en 7 uur. 24/7 roep ik altijd maar populair op de internetsites, onder oren op YouTube en natuurlijk nou op televisie. Mij een geweldige muzikale afsluiter. Ik vind het leuk dat hij er is. Na al die jaren gaan we mij nog eens even te gast. Rob van Loo. Live in Noorderwien. Hoi. Kom terug bij me weer. Kom terug en plaag me niet meer. Zonder jou is mijn leven een hel. Kom terug bij me weer en speel met mij geen spel. Er komt in mijn leven geen ander voor jou, dat weet ik heel zeker, ik blijf je steeds trouw. Al heb je me zoveel verdriet aangedaan, mijn hart zal voor jou steeds blijven slaan. Kom terug.